Hoi, jongens en vamkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. We eten joort een carbonade. Dat wil Romke ek graag haven zelfs. Maar dat maakt net van Cornelia. Maar daar bedenkt Romke wat op. Ja. Tomke mandje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Vlees met een bonke. Tomke zit op een stoel, maar hij boat het net. En Romke zit jonken hem. Hij boat het ik net. Cornelia, wanneer hel je voor Janna Jong nou op? Ik wil zo graag dat ze komt. Oh, dadelijk. Ik moet eerst nog even de wask van Bob heljen. En als dat in de wasmachine zit, gaan we voort. Ja, maar dat wordt nog zo lang. Niet on, hè, Romke? Wachtje is stom. Al gauw komt Cornelia met een koer vol wask de kamer in. Als ze Tomke en Romke zitten shut, maakt ze leidje. Nou, die was kan haast nek wel in de wasmachine. Tot die jas maar aan, Tomke. Ja, hoi. Dan hellen we haar eerst wel op. Hoi, hoi. Ja. Janna Joes stiert al bij de door. Waar blun je? Ik sta hier al zo lang. Nou, kom ik gauw. We moeten eerst even naar de slachter. Ik moet nog vlees keepje. Oh, dat is leuk. Dan krijgen we altijd een stukje wast. Ja, dat is leuk. Maar Ronke, doe maar eens net in de winkel, nou. Dat is net leuk. Maar ik krijg altijd een stukje van Tomke. Hé, Tomke? Ja. Tomke en Janne Joe gaan met Cornelia de winkel in. Romke blijft voor de deur zitten. Wat zult een lekkere ding in de winkel is? Romke stiert op haar achterpoortjes door het ruut te loeren. Krijg Tomke een stukje worst. Ja! Daar komen ze weer om. Zo, Romke, dit is voor jij. Woef! En dan krijgt ik een stukje van mij. Goh, samen 2 stukjes. Heerlijk. Woef! Dan rennen ze naar huis daar. Als ze thuis komen, zei Cornelia... Zo, ik zal dadelijk met mij het eten beginnen. Het is al haast tijd. Wat zullen we dwaan, Janne Joe? Maar de Lego? Oké. Ja, ik bouw een garage. En dan? Ik bouw een hele hege flat. En wat doet Romke? Die leidt op zijn kleedje. Hij houdt Cornelia in de gaten. Wat zal ze mij het vlees dwaan? Zou er ik een stukje pegroen vallen? Romke stapt van zijn kleedje en gaat dicht bij Cornelia zitten. Cornelia zit bij het gasfornuis. Ze leidt wat in de pannen. Het siestert en het spat. Wat makkers toch, Cornelia? Het roept zo lekker. Oh, ik ben aan het vlees breken. Want Janne Joe riet, krijgen we heel wat lekkers. Wat krijgen we dan? Gehaktballen? Die binnen lekker. Nee, Janne Joe, we eten hier het heel wat oors. Ik zal carbonaties breden. En we krijgen er lekkere jerpels en biensjes bij. Carbonaatjes, wat is dat? Ik weet wel wat dat is. Dat is vlees met een bonke. Krijg ik een barconaatje? Carbonatie. Nee, Romke, doe krijgt brokjes. Altijd hetzelfde. Ah, ik wil echt vlees bij een bonke ha. Altijd maar brokjes. Maaie mis zin gaat er op zijn kleedje lezen. Tomke krijgt vlees bij een bonke. Zo'n hele lekkere bonke. En ik krijg brokjes. Net heerlijk. Dan zult er ineens zijn eigen bonke op een vlier lezen. En hij bedenkt ineens heel wat leuks. Hij zal wachten en Cornelia voortgeeft. Tomke, was tot de tafel klaarzetten, dan trouw ik de wask even in de wasmachine. Oké. Nou, denkt Romke.
Hij krijgt de bonken, draaft er mij naar het onrjocht, springt op het onrjocht. Bloem. Dan springt hij de gauw weer af en draaft naar zijn kleedje. Romke, wat is er op het onrjocht, gekke hoen? Jannejoe, helpt ik mij? Krijg zo de messen en Sadie ze in dat laat. En dan doe ik het kleed door de tafel. Oké. Ik kan heel goed de tafel klaarzetten. Ik help u zo vaak. Cornelia, Tomke en Jannejoe zijn takkelijk kleer. Kom, Tomke en Jannejoe, we zullen eten. Tomke en Jannejoe komen bij de tafel. Cornelia doet het lid van de brierpannen en mij een grutte vorken helpt ze er een carbonaatje uit. Dat leidt op het bord van Jannejoe. Daarna jouwt ze Tomke een carbonaatje. Oh, lekker. En dan zal ze nog een voor haarzelfs krijgen. Hè? Wat laat je in de pannen? Ja, een carbonaatje, dat is voor mij. Maar er lijkt nog wat in. Hoe kan dat? Wat is dat nou? Jannejoe en Tomke koekeloeren ek in de pannen. Het is lang en het is grut. Het lijkt het wel een bonken. Ja, dat is mijn bonken. Toch maar in mijn bakje, Cornelia. En ik wil wat jus onder de brakjes. Oh, Romke. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De ring. De ring. De ring. Wat zit er aan die vinger? Wat is dat voor een ding? Het is groen. Ik stoch een stintje. Het is een mooie ring. Ja. Als Pier en Marieke mij de boord naar het Amelon gaan, hè, dan zullen ze even bij de vogels op het dek zijn. Maar dat gaat net heel dan goed. Oh! Auw! Pier en Marieke jongen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt ik als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Nou, het Amelon. Het is vakantie. Pieren die zullen een weekend naar het Amelon te kamperen. Alle hier gaan ze mee. Heid en Mem, Pier, Lies, Bijke de Hoen en Marieke. Dan had Pier een maatje in een vakantie. Ze nemen de auto en de karren mooi op de boot. Maar ze bleef vanzelfs net in de auto zitten. Onboord kist drinken een keepje en lekker vooruit zitten. Maar om nou de hele reis binnen te zitten... Mij wij even naar boven? Naar het dek? Marieke en ik? Ja, dat is goed. Nou, neem Bijke maar mooi, want die is ik lekker in de frisse lucht. Maar hij mag net los, hè? En Jim, ik tinker hem goed oppassen. Geen rare frats nu tel je. Oké. Kies mij, Marieke. Ja, lekker. Even in de boetelucht. Ja, mij erin maar. Kom maar, Bijke. Het waait nogal hut. Het is restig boppen onder het dek. Hé, maar Sjen. Die zeevogels vleerden mij de boot mee. Ja, maar ze vleerden net. Ze zweven. Mooi liep het dat. Ze zweven op een wind. Oh, maar is die kopjes, Sjen. Ze sjuggen naar huis. Of naar Bijke. Misschien ben ze wel bang voor Bijke. Nee, jong. Ik denk dat ze hopen dat wij ze wat jouwen. Wat eten. Eten? Wat dan? Bol of zo? Ja, misschien wel. Nou, jammer dan. Wie had je molen? Nou, wacht eens. In een karre. Ik had zien dat uw men nog een hele bollen in de karre stoppen. Tussen de tassen. Kist erbij? Jawel.
Gewoon het zeil los, meidje. Wacht je maar. Op het autodek helpt het Pier de ballen uit de karren. Het zeil maakt het er netjes weer dicht. In een omsjoch is er waarom bij Marieke en Bijke op het boppendek. Oh, als de hele ballen mij nog. Ja? Dan hoor ik net weg. Zo, hier hast een stik. Zie jongens, let op. Lekkere ballen. Oh, zeg stop, Pier. Snoek het er al niet op. Ja, en daar komen nog meer onvliegen. Ze gaat dadelijk in de gaten. Hier. En er net om het jochtje. Er is genoeg. Wat nou, Bijke? Wat stek een stikje aan? Zo hier, iets maar lekker op. Oh, ze pikken het niet haast in de hoorn. Ga snel, pisstikken. Pak maar uit de poeder. Hé, machtig, wat keer dit leuk. Oh, zeg tot. De voelen stik in het wetter en ze doeken er gewoon op aan. Getsie. Hé, dit vind ik net leuk, hè? Wat is er? Dus schiet mij in op je jas. Oh, zuster Oener. Oh, best heel nog wit. Maar een krammelen, zullen ze men blijft maar wezen. Nee, Jos, kan ze voort ontwasken. Pa, het stonkt echt nog. En nou is het op. Alles op. Nee, Paas gaat echt niet meer. Maar, hij had nou wel een mooie witte jas, hoor. Toch net zo flauw, tutte. Mooi, hè? Als de Ben en Bijke weer bij de familie komen, zet Mem grutte egen op. Oh, lieve zoontje. Pier, jongen, dan zit onder de vogelstront. Hoe hast u dat? Ja, die zeevogels vliegen vlak over me heen. Ik weet echt net waarom. Oh, het ken ik nooit eens een keer gewoon. Nou, loop die jas maar uit, die doppel in de poeder. Zo, we moeten nou eerst naar de auto, want we zijn er al haast. Op het Ameloon zetten ze de tinten op een mooi plakje onder ronde van de camping. Ze maait ze eerst alles in water. Ze kan wel boeten eten, het is nog prachtig waar. Hij zet de campingstoeltjes boeten en een tafeltje. Er komen de borden op, bekers, bestek, boter en sies. Het wachtje is op Mem, die het nog in de tint omskarrelt. Zeker wat? Ja, de ballen. Ik ben er wist van dat ik een poeder ballen mooi naam hier. Maar ik kan hem nergens vinden. Hoe kan het nou? Als toch die ballen ergens daarin? Ik haak in mijn alle schoen. Nou, ik begreep er niet van. Nergens meer te vinden. Hoe let is het? Haast zo'n uren. Oh, dan is de bakkerrek al dicht. Dat is me wat. Mem? Mooi begin van een vakantie, hè. Daar zitten we dan op een eiland, zonder eten. Mem, ik ga schon de patattent is nog wel liepen. Kunnen we net wat patat hellen? Lekker. Had hij het wel zin op patat dan? Nou, lekker. Let dus dat maar doen. Zie je maar net langer, ik hel je wel even wat. Ik ben je saber. Waar kan die ballen nou bij daar wezen? Misschien had ik hem wel boeten lezen litten. Of op een karre. Oh, ja, dan haast wel kans van dat de vogels er maar nog haalgang binnen. Ja, dat weet ik wel zeker. Ja, ik. Nou, hoi! Ja. 1, 2, 3. Tot tinte. Tot tante. In de zomer, als wij vakantie gaan wij met de tenten naar de campingtouw. De camping. Wie is dat? In de zomer, als we vakantie gaan, gaan we met de tenten naar de campingtouw. Ja. Naar de
linkerom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou.